Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Welkom in een nieuwe vlog, gasten. Vandaag gaan we op avontuur. En op avontuur dat wil zeggen dat we naar dat verlaten gebouw gaan en dan kan ik proberen in te cheffen. Ik ben een klein beetje benauwd, maar dat komt allemaal goed, hè. Houd je er vast, hè. Voilà, gasten, we zijn hier toegekomen. Maar ik kan naar binnen, hè. Ja, ik ga eerst de voeten naar hen gaan zonder te filmen en te doen. Want het rent een beetje en de stok, dat kan eigenlijk niet tegen water. Zelfs is nog voor de web, hè. Ja, dat zou nog een keer een spittige zaken zijn. Allee, tot ze binnen aan mijn binnen zitten, hè. Voilà, gasten, we zitten hier binnen, hè. Ja, dat is hier eigenlijk wel echt een heel akelig ding, hè. Moet ik kijken. Ja, dat draait ik mee. Moet je even kijken, gasten. Nu dat je er eigenlijk allemaal goed kan zien. Moet je ook maken dat je mijn voet nog niet breken. Het ligt hier computermuzen. Het ligt hier een blikje cola. We zitten er nu eigenlijk wel in de... Ja, pezel dat ik wat doe. We zitten hier nu eigenlijk wel in de kelders van dat gebouw. Maar ja, nu weet ik niet dat ik dat boven ga raken. Kijk, hier is dat ja, ook leeg. Hoe dat je het hier kan zien. Ja. Het ligt hier zo, ja, een halve wc-pot. Lekker een dingetje voor te schilderen ligt dat ook. Ja, weet ik niet wat dat hier allemaal is, weet. Ik weet ook dat er geen andere mensen zijn ook juist. Ik ga nu buiten verschieten. Hoe vindt u dat? Godverdikke, wacht, ik ga even de pauze zetten en ik ga mijn flits al aan, want dat is hier redelijk donker. Ja, die flitsen, dat marcheert niet, zullen gasten. Amai. Ik ga een keer aanhouden, moet ik kijken wat dat hier al ligt. Verdikke, eens even botten in mijn broek. Nee, ja, dat is het. Nu dat is allemaal een duster had, zullen daar ga ik niet in tuin. Bah, akelige sfeer moet ik zeggen. Wat kijk ik hier zijn gasten. Ik weet niet of je dat hier al kan zien. Zelfs springt er in één keer in uit. Kijk, hier zijn de wc's. Maar ho. Kijk wat dat er daar is, de vrouwenwc's eerst. Kijk, zijn hier ook hele schone muurschilderingen. Amai. En hier de trap. Dan gaan we er hier een keer op die trap cheffen. Ja. Amai. Een squint piek hier toen al zo. Ja, ik zie het zo. Ik heb maar juist gehoord dat er hier niemand is. Oh joh. Ah, echt gek hoor. Kijk eens. What the fuck. Check, er ligt er ook zo zomaar. Oh. Wacht, ja, mijn camera doet een beetje raar, weet. Moet hier even kijken. Kijk, hier frio kapot is geklopt. Weet je, kijk hier de bar. Wow, hoe gek. Kijk, daar is er nou zo een kotje. Ik moet gewoon een beetje opletten, want daar is de straat en dat de mensen hier niet te willen zien lopen. Nee. Wow, wat echt zot, hè. En zo groot dat hier is, gasten. Kijk, ik ben hier eigenlijk wel echt... Oh, het krakt hier rond wat onder mijn voeten. Ja, hier zit. Focus stukje op ik. Hallo, hier zit ja. Stel je voor dat ik nu vergeten te duwen naar play. Toen heb je dat hier allemaal gemist. Het zat ook op de muur gespoten. Krapul, hier in België. 420 gang, Russia. Ik zie dat toch Russen geweest dan al. Fuck you, stutter dat ook. Man. Dat is eigenlijk wel jammer dat er al zo allemaal kapot gemaakt wordt. Hè. Allee, ja. Like, dat is hier zo schoon. Hè. Er gaat hier een alarm op vast. Het was hier juist wat er een alarm op ging, gasten. Oh, en ik hoor hier geklopt bij de bus. Ja, ben ik hier zeer weer weg. Wil je dat hier nog een keer zien? Boah. Ik ga je hier nog bij de camera houden. Maar ik hoorde dat een deur van de auto toe gaan. Wow. Nou, waar is die uitgang hier? Ja, ze ben hier op mijn benen kwijt.
Weet je nog waar dat hier was? Dan kun je er wel weten misschien. Hier zijn ze een trap. Toiletten. Kijk, de wc's zijn al hier. Ik kan hier ook van los, dat de muren geplakt en daar. Hey, maar dat is ook wel niet van het gemak. Ik hoor dat ik hier een alarm ben. We zijn hier weer weg. En hier de wc's. Amai, amai, amai. De vlog loopt bijna verkeerd. En nu staat er hier zo in Jep te wachten. Zo staat hij niet, maar ja, kijk daar, gasten. Daar heb ik voor het laatste keer geweest met mijn dinky, met mijn Dax. Weet je dat wel, ja. Dat was het laatste filmpje waarin dat mijn Dax is voorgekomen en in een verlaten camion. En hier zijn we er nu ook binnen geweest. Ja, moet je er maar zeggen dat ik een keer moet weerkeren, want ik was eigenlijk niet heel op mijn gemak. Ik hoorde toen een sirene. Ik zei, miljard, wat is dat hier nu weer? Dat kwam zeker van in dat gebouw. Ik weet niet van waar dat precies kwam, maar zeker van dat binnen. Ik zei, ben ik hier weer weg, hè. Bro. Hopla. Pauze, we gaan het voor toen in de auto, hè. Ja, en wat je er kunt zien, het is eigenlijk wel heel schoon, hè. En er is zeker weten meer in dan alleen die grote zalen. Want kijk, het ook nog zo'n kotjes apart, waarvan dat de ruiten echt getimmerd zijn. Oh, maar vindt dat, maar vindt dat. Oh, dan kan ik naar dat. Oh, dan kan ik naar dat. Avontuur stopt nog niet. Oh, dan de vernullen. Kijk wat dat is. Hier zit een regenpit open, maar ook levensgevaarlijk. Amai, maar ja, je moet hier wel blijven focussen op ik, mijn maat. Heb je auto's toeteren daar al. Ja, hallo, dat is hier ook het waar, hè. Moet hier kijken, gasten. Hup, draai je een met je stok. Hoe dat hier allemaal is. Oeh, zotjes. Ja, dat is ja. Ik had nog de feestzaal is dat hier, ja. Meer kan ik er ook niet van zeggen, want het is hier wel gevaarlijk. Uiteindelijk natuurlijk zijn regenpitten open, hierin en daarin. Dus dan moet ik naar een bussen, zo, de mensen zijn zelf. En hier moet ik ook een beetje nepletten, want ik zit proberen dicht tegen de straat te komen. Nee. Dat er niet te veel mensen zien. Die nepletten van die pitten, dat heb ik zo lang met een bussen, zo ook geen vloggen meer zijn. Oei, oei, oei. Ja, en dan met een camion, kijk, moet dat zeker al nog mensen wisten. Hou, draai je een keer. Allee, draai je stok. Kijk, moet dat zeker al nog mensen wisten dan in een camion. Want dan kan ik dat stoeltje zet voor erin te klimmen, nee, weet je wel, en dat stoeltje ligt nu hunteruit. Dus ja, moet er zeker nog mensen komen. Kijk, die lijken de paletten kapot gesmeten nu. Ah, kijk, hier zit die route. Dat ritje was er zeker nog heb ze heel in. Oh, het zat nog een paar barsten in, maar het is er nu heel zoet. Dus ja, ik weet niet of dat nu eigenlijk van de storm is. Allee, ja, als dat nu van de storm is, van hoe dat je die gepasseerd is. Of wat dan nu eigenlijk effectief van mensen zien die hier kapot getimmerd zijn. Ja, die stoel zal wel niet arriveren van de storm. He. Hier zijn. Wow. Mooi verlaten gebouw. Ja, en ik ga je eigenlijk een eentje vertellen, gasten. Er komt zeker nog nieuwe vlogs over Daxen. Dat is het enige wat ik er nu ga zeggen. Maar je gaat wel zien in de loop van de weken. Dagen, ik weet niet hoe dat in elkaar zal zitten. Maar er komt zeker nog vlogs over Daxen. Ja, kijk, gasten, meer kan ik het nu ook nog niet zeggen. Wat een kleur of dit of dat. En kijk, hier staat hier naast een onderhok. Je moet hier kijken. Ja, en daarboven heb ik dus gelopen. Ja. Ja, toch allemaal speciaal, ja, zo. Ja, kijk, die deur daar vast stond open. En ze is eigenlijk toegewaaid van de wind, ik kan zo niet toewaaien. Blah. Voilà ze. En nu ga ik weer naar mijn auto, hè. Blah, want kijk ik hier ook nog redelijk goed. Oh ja, dat is hier nog in mijn blote kit, nee. Met dat ik hier nog genaaid ben in mijn been, kan ik wel een beetje wandelen, maar moet ik goed opletten dat dat niet nat komt en dat dat een beetje, oh, als wrivingen van mijn broek, dat spel zo doodkletsen, nee. En hier kijk ik wel eens schoon roe gordijnen eigenlijk nog. Allee, hoe schoon roe, het is ook niet meer zo te zijn dat het heel schoon is.
Ja, er stond hier vroeger ook een frietenkot toen. Ik was kijken nog een frietje niet, maar dat is like ook wel zo te zien. Enfin, we zijn alweer aan mijn auto. Tot ziens, gasten. Als het moment dat ik daar aan mijn auto ben, zie ik daar eigenlijk... Mijn auto stond geparkeerd vlak achter een hoek. Ben ik achter een hoek, stap ik in mijn auto. Ik zie een zwarte kabinet komen, dat draait daarin. Ik zei, ja, maar ik heb hier chance. Het staat net al lekker, ja, 3, 4 gasten uit in kabinetten. En zo is er direct al achter dag. Ik zei, ja, amai. Ik ben hier juist op dit weg bezig. Ik, boah, amai. Nu, enfin, het is allemaal goed afgelopen. Ik ben niet gepakt. Chance nog. Oh. Stel maar ik voor dat ik dan naar binnen zat, dat die man dan juist binnen komt. En wel, weet je wat doe je hier? Een YouTube video maar. Ik nog een beetje klucht tussen, nee. Ja, ik zou je nu toch snel, dus ik ga je een keer vluchten aankijken. Hij had eigenlijk zonder stok te filmen, ik had hem niet meegepakt, omdat het zo een klein beetje aan het spetteren was. Pezen dat ik nou het was niet toch verluid, dus lekker gevonden hadden. Ja, kijk, ik moet hier kijken. Het is lekker, ja. Het is lekker ook niet echt foto veel en volk. Maar ik zie niet meer tegen de deur openstaan. Ja, van het andere parlement, dat die deur stond gewoon open. Kijk, ik wil zo naar binnen wandelen. Het is van eerst ook niet de bedoeling dat ik ga inbreken. Nee. Daarmee gaan we niet beginnen. Nee. Ja, kijk, Peggy, als je er wilt dat ik nog meer van die, ja, hoe noemt dat eigenlijk, verlaten bouwen gaan bezoeken. En toen moet je ermee dan, maar ja, kijk, er staan hier qua containers. De roosters wel bezig met serieus werk. Enfin, als je er nog wilt dat ik dat nog doe, dan hier wel aan mijn handen zit. Als je er wilt dat ik dat nog doe, en toen moet je er maar een locatie deuren zijn of doen. Enfin, zeg je van, hey Mietje, ga weer naar een andere gebouw, ik wil er wat meer van zien. En toen moet je maar zeggen, dan ga ik mijn stotters koeien aan doen en dan ga ik dat gaan mokken. Allee, dat was hier mijn vlog. Ja, Steve, bedankt voor weer te kijken. Kijk, ik ga mijn auto ook dringend met kussen. Oei. Ja, Steve, bedankt voor weer te kijken en tot de volgende keer. En niet vergeet te liken en te abonneren, aan mijn ook reageren. Allee, salut gasten.